Maar als horen wint dan 29, vind ik er geen donder meer aan. Hé, hey, lieve schat. Van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Jij plaagt mij echt heel vaak met... Als Olde Bint al 22 vind ik er geen donder meer aan. En wil je graag een jong deentje hebben? Nou, ik heb een Olde keer aan haak geslagen. Want nu ben jij 30 en kan ik jou ermee plagen. Ik wens je vandaag een hele fijne dag. En ik hoop dat wij nog heel veel jaren met elkaar de verjaardag samen mogen vieren. Ik ben niet de enige die iets tegen jou wil zeggen. Kijk je met mij mee? Hi Ed! Whisky en ik willen je even feliciteren met je verjaardag. Van harte gefeliciteerd. Bye bye. Ha, de Edderpet. Ik hoor dat de Edderpet ontzettend oud gaat worden. 40, zoiets. Ik weet niet precies, maar in ieder geval gruwelijk oud. Ja, we kunnen elkaar niet zien. Altijd jammer. We kunnen een beetje facetimen misschien en... We zien elkaar op Facebook een beetje rondkomen. Maar ik kan je niet zoenen, want ik moet 1,5 meter van je af blijven. Volgens mij zitten we nu bijna 45 meter van elkaar af, kilometer zelfs. Maar goed, ik wil je in ieder geval heel erg feliciteren met je bereikte ouderdom. En ik denk dat als we elkaar niet meer zien, dan ben je een grote jongen geworden. En dan kan ik je Ed noemen. In plaats van zo'n kleine Eddy, ben ik nu een echte grote Ed geworden. Gefeliciteerd, leuke dag, hoi hoi. Hey Eddie, hartelijk gefeliciteerd met je verjaardag, met je 30ste verjaardag alweer. Wat vliegt de tijd. Helaas is de verjaardag nu wat anders dan normaal in verband met het corona. Maar we proosten er zeker nog een keer op. Dus ik hoop dat je een hele leuke dag hebt en dat iedereen zo'n leuk filmpje instuurt. Dat doet je dag toch ook wel weer goed. Nou, ik heb nog leuke confetti. 1, 2. Hey, fijne dag! Hey Ed, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag en we zien in september de barbecue waar we weer langskomen. Van harte! Gefeliciteerd Ed, met je 30ste, lieve Ed. Wat ga je doen voor oom Ed? Iets geven. Ja, maar ook even dansen en zingen? Ja. Ja, nou ben je er klaar voor oom Ed? Noor, ja. Noor gaat voor jou optreden. Komt-ie, wel hard zingen hè? Ja, het is een jaren. Laat ons leven, laat ons leven. In Gloria, in de Gloria. Oh, hit van de piep. Wow. Hoera, ja. Dag de bel. Hey Ed, gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Het is een bijzondere dag, want deze verjaardag zal je nooit meer vergeten. En één ding is zeker. Ik drink vanavond een lekker pilsje op je verjaardag. Proost, jongen. Het is niet helemaal jouw merk, maar ik zou het toch eens gaan proberen. Proost. Hey, lief neefje. Gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Wij wensen jou een hele fijne dag toe. Groetjes van ons drietjes. Dikke kus. Eddie, van harte gefeliciteerd met je verjaardag, jongen. 30 jaar. Nou, we hebben er gisteren al een biertje op gedronken. Fijne dag, maat. Gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Gefeliciteerd, ook namens mij. Hoera! Gefeliciteerd, Eddie. 30 jaar. Fijne Hoera. Dag. Hoera! Ja, je bent 30 jaar, heb tegenwoordig minder haar en je wil bij ons in de buurt gaan wonen. Woehoe! Voor ons morgen geen gebak. Eet het zelf maar op, ouwe zaak. Gefeliciteerd!
Gefeliciteerd! Nu je toch 30 bent, dan hoef je de trekker niet meer nodig. Ik haal hem zelf wel. En nog gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Ed, jongen, ouwe beukert. Gefeliciteerd, jongen, 30, hè? Dat je maar een grote jongen mag worden, jongen. Dat we maar veel biertjes mogen drinken. Yo! Kijk eens eventjes, een heerlijk liedje voor je verjaardag, knul. Eddie, stiltje van mijn straathamertje. Schof waar ik op kan leunen. Van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Ik hoop dat je een mooie dag hebt vandaag. 30 jaar, jongen, kerel. Het gaat fucking hard, maar geniet er nog even van. Dan doe ik dat ook tijdens deze corona op jouw verjaardag. Kom maar, Eddie. Van harte, jongen. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep de piep, hoera! Hiep de piep, hoera! Ja, Ed, nou, daar sta ik dan op jouw feestje. Ik dacht, die Zwitserhal, dat doen we even lekker een feestje. Want ja, je wordt maar 1 keer 30. Maar ja, nu sta ik dus hier in mijn eentje te hossen. En de Polonaise te doen is natuurlijk echt geen reden. Ed, gefeliciteerd met je verjaardag. Ik hoop dat je de komende 10 jaar, dus je 30ste levensjaar, een heel mooie tijd gaat beleven. Denk een beetje aan die lijnen, aan die buik. Dat die niet ook maar groter, groter en groter wordt. En nou ja, gefeliciteerd. Ik weet dat je er een hekel aan hebt aan je verjaardag vieren. Maar dit is natuurlijk wel superleuk, al die filmpjes van iedereen. En nou ja, ik ga nog maar even de Polonaise denk ik doen. La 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 la. En van links naar rechts, naar links, naar rechts. Ja, ba, da, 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 da. Hier vanuit de mooiste tuin van Teugen. Wat natuurlijk toch een klein beetje onze tuin is geworden. En waar we donders veel geluk mee hebben gehad ook. Want het was heel makkelijk natuurlijk. Van harte gefeliciteerd met je verjaardag. 30 jaar, je zou het niet zeggen, absoluut niet. Hou even een paar maandjes vol. Want ja, over een paar maanden dan zit ik er ook bij natuurlijk. En ja, je moet maar gewoon zo denken. Het leven is net een fles wijn. Hoe ouder, hoe beter. Fijne verjaardag, Maart. En zet hem op vandaag, hè. Yo. Hey jongen, vader gefeliciteerd met je verjaardag. Wat je hier allemaal ziet en hoort, daar ben je helemaal gek op. En dat heb je allemaal meegemaakt in je 30 jaar. Dus bij deze, gefeliciteerd jongen. Yo. Gefeliciteerd met je verjaardag, Eddy. Gefeliciteerd met je verjaardag, Eddy. Ja. Zeg het maar. Eddy. Ja. Nou, Eddy, gefeliciteerd met je verjaardag. Wou je nog wat zeggen? Ja. Nou, vertel. Gefeliciteerd, we kunnen een ander keertje nog een ander feestje maken met bier en ganja en melk, wat iedereen wil. Ik heb wel melk! Gefeliciteerd, kus al ons gezin, Jesse, Mina, mama en papa. Nou, en dan. Oké. Okay. Doei! Nou, kus. Volgend jaar gewoon een dik feest geven, hè? En dan heel veel biertjes en wat wil jij drinken? Een roos visé. Een roos visé voor en ik Ranja. En Ranja, en jij? Melk. En voor mama? Wijn. Oké. Okay. Nou, fijne verjaardag, Eddy. En voor iedereen nog een kus, wat ik net nog gezegd heb.
Oké. Doei doei. Allemaal. Doei doei. Goedemorgen Eddy. 30 jaar geleden alweer. Jongen, wat blijft de tijd? Hey Ed, van harte gefeliciteerd en een hele fijne dag gewenst. Oh, ik heb telefoon. Ik moet nu gaan. Ik moet nog iemand in de brand helpen. Fijne dag. Doeg. Ja. Hey Eddy, vader gefeliciteerd met je verjaardag, jongen. 30 jaar, dat is toch wel een hele bijzondere belevenis. Of niet? Zie die trekker achter me? Die is ook al wel 30 jaar, denk ik. Kijk, maar dat is wat een mooi beest. Een super MF, jongen. Hey Ed, maak er een hele mooie dag van. Geniet ervan, jongen. Oké, yo, ik zie je weer. Eddy, vriend, van harte gefeliciteerd met je verjaardag, hè. 30 jaar. Goeiedag, dat is echt al best wel heel oud. Ik hoop dat ik er nog net zo slecht uitzie als jij, als ik zo oud mag worden als dat jij nu bent. 30 is echt heel oud. Fijne verjaardag, vriend. We zien elkaar snel. Eddy, van harte gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Hopelijk hebben we volgend jaar een groot feestje. Groetjes vanuit Apeldoorn-Zuid. Verjaardag, 30 alweer, hè? En ja, het is een beetje apart om in deze coronatijd jarig te zijn. Maar we wensen jou toch een hele leuke verjaardag. En we hopen dat er volgend jaar een andere tijd is. En dan maken we er een groot feest van. Gefeliciteerd! Yay! Eddy, oude beunaars. Gefeliciteerd met 30 jaar, jongen. Ja, je hoort me nu niet. Dat is het mooie van het verhaal. Dat me net zoveel bier mag drinken de komende 10 jaar als de laatste 10 jaar. Gefeliciteerd, jongen. Eddy, ouwe gek. Gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. Kom snel weer een keer bij jouw barbecuen. De boel opzuipen. Ja, goedemorgen Eddy Rijkenberg. Van harte gefeliciteerd, jongen. Met je 30ste verjaardag, dat is al een hele mooie mijlpaal. Dat is al een mooi eind onderweg. Hey, ja, een beetje rare tijd is het, hè? Want we hebben natuurlijk heel lang bij elkaar gezeten. En in de laatste 6 weken is het toch vooral thuiswerk. We spreken elkaar nog eens af en toe. Maar het is toch anders. Nou, mooi dat je vandaag 30 geworden bent. En natuurlijk knop je er nog een hele poos bij aan. Hè? Want super gezond. Ik zou zeggen, we hebben het natuurlijk wel eens vaker over gehad. Maar het moet met gemak toch maar eens een keer eventjes zo mooi zijn als we een keer een feestje hebben. Hè? Ik bedoel, half teugen. Twello en Peter Broekland staan er al een hele tijd op te wachten. Laat die Rijkenberg nou eens gaan trouwen. En laat hij zijn initiatief nemen om die mooie meid Twello ten huwelijk te vragen. Dus, en een mooi feestje natuurlijk, staan we met z'n allen een beetje op te wachten. Mooi vooruitzichten en vooral in deze tijd zou dat prachtig zijn. Maar alle gekheid op een stokje, Eddy, moet je natuurlijk allemaal zelf weten. Dat moeten jullie natuurlijk allemaal zelf weten. Maar verder is, jongen, ik wens je zeg maar het allerbeste toe. Veel gezondheid de komende 10 jaar. En ik zou zeggen, maak er iets moois van vandaag. En nogmaals, van harte gefeliciteerd. Hè. En gezellig in een kleine omgeving. En maak er iets moois van. Nou. Voor nu alvast het beste. Met vriendelijke groet, Ben Roetert. Ciao. Eddy, gefeliciteerd met je 30ste verjaardag. 30 jaar, Eddy. Ja. Maak er een hele mooie dag van. En een heel, heel, heel mooi jaar. Ik gun het jou. Maak er het allerbeste van. En we spreken elkaar gauw. Eddy, maatje. Van harte gefeliciteerd met je verjaardag, jongen. Alweer 30 jaar. Mooi leven, Moni. Prut, jongen, maak er een mooie dag van. Geniet ervan. Binnenkort nog een keer groot feest, hoop ik. Neem er ook een. Gefeliciteerd, jongen. Hey Ed, 30 jaar. Wat een tijd. En als vader kan ik je zeggen dat het best wel een hele mooie 30 jaar waren. Ik ben best trots op wat je bereikt hebt. En je hebt natuurlijk ook wel wat meevallers gehad. Hè. Kijk eens naar
wat achter me op het scherm komt. Ik bedoel, daar loop je normaal gesproken niet tegenaan, Ed. En ik ben ook wel benieuwd hoe de aankomende 30 jaar zijn. Ja, of ik nog steeds als vader. En misschien ben ik wel je buurman. In ieder geval van harte gefeliciteerd. En op naar de volgende 30. Ja, het is een jaar.